Lief mensen, de rust is gedaan. Het gaat aan de gang. We gaan niet meer romantisch op de bank zitten op dit moment. Dat wordt niet gefluisterd. Dat wordt alleen maar feest gemaakt. Dames en heren, zitten er Felix Ver. Gooi die hand in de lok. Hop, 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 hop. Oh shit. Ik ga even staan zien. Ik ga je telefoon. Staat iedereen nog in de mid? Maar laat de stoornissen. Het dicht maar lekker vlug naar bed. Ben nog even bij mijn vrienden. Ik kost daar echt niet van aan toe. Ik kwam ze tegen onderweg. Ze beloofde me dat ik een rondje kreeg. Een rondje kreeg! Staat iedereen nog in de mid? Maar laat de stoornissen. Het dicht maar lekker vlug naar bed. Ben nog even bij mijn vrienden. Ik kost daar echt niet van aan toe. Ik kwam ze tegen onderweg. Ze beloofde me dat ik een rondje kreeg. Een rondje kreeg! Jongens, die handen in de laag! Ja! Nog één keer. Staat iedereen nog in de bed? Want laat de stoornissen. Het dicht maar lekker terug naar bed. Blijf ik even bij mijn vriend. Die kost daar echt niet van aan toe. Kom ze tegen onderweg. Ze niet meer weer, want dat glaas wordt leeg. Dat glaas wordt leeg! Vastelavond samen, hoi!